Na 24 jaar leegstaan, gie vretemoorn de eerste boor op bouwplak moene tillen in dan watergroening. Daarmee waard het startseizoen voor de bouw van 24 nieuwe appartementen. Wel heel mooi dat er hier in elk geval een start maken wordt met de bouw op dit terrein. Want dat had hier een brakelijn en we willen als gemeente graag dat er gebouwd wordt. Er komt terugstroming op die wenningmarkt te realiseren. We hadden aanvankelijk andere plannen van de coöperatie, dat is nooit doorgegaan. Er waren veel bezwaren vanuit de buurt tegen met een supermarkt. En het was te grootschalig. Ik denk achteraf gezien dat goed is dat dat niet is gekomen. Maar uiteindelijk heeft het heel lang geduurd voordat het op is gepakt door de gemeente om het uiteindelijk tot ontwikkeling te krijgen. Met de nieuwe appartementen wil de gemeente de wenningneet aanpakken en meer mensen de kans op een eigen huis aan. Er zijn een protte mensen, met name ook oudere mensen, die wonen nog in een groot huis, die wilden eruit. Maar ook jongeren, die zitten veel te lang bij hem in een huis. Ja, en een interessant terrein, midden in de woord, midden in de bebouwde kom, bij alle voorzieningen, wat mensen heel graag wonen willen. Hier is in elk geval plak voor 8 appartementen op achtergroen en het grondgebonden appartementengebouw wat hierbij komt te staan. Daar komen nog 12 appartementen in en dan een stuk 5 vrijstaande woningen. De gemeente die wil het project gauw aanhouden en Dijkstra Drijsma die had er alle vertrouwen in. Wij gaan proberen zelfs heel ambitieus om voor de bouwvak in ieder geval grotendeels glaswaterdicht en ruwbouw helemaal klaar te hebben. Afbouw hebben we nog niet helemaal in beeld, maar we proberen heel snel de realisatie vorm te geven.